Uitgeverij Loopvis in Klarendal heeft een boek uitgegeven met allemaal portretten van Klarendallers. En een van die portretten is eigenlijk een gedicht van een artiest die haar tag over de hele stad zet, Roos. En het gedicht gaat als volgt. Op kladpapiertjes in je schrift, ze landt overal waar jouw pen papier kan raken. In spiegelbeeld, achterstevoren, omgekeerd, ondersteboven ben je als je aan haar denkt. Je spelt haar uit in 20 talen, fluit haar in morsecode. Kort, lang, kort, lang, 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 kort, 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 door de straten. Ze is jouw favoriete vierletterige scrabblewoord. Haar naam gonst overal. Zelfs hier, zaterdagavond in de schemering van lantaarnpaallicht, zoemt ze zingend door je lijf. Je moet het kwijt. Haar aan de wereld laten zien. In de haast pen je haar ondersteboven neer. De S in spiegelbeeld. Hoekige onhandigheid, verliefde razernij. Noem het desnoods vandalisme voor de liefde. Maar ze staat er, onuitwisbaar. Zichtbaar voor de hele straat. Vanaf nu zal iedereen haar naam lezen. Je hebt haar publiekelijk vereeuwigd.